Zodat we klagen bij wie dat hoop zo, dat wij dit klagen ook. Maar ik dacht graag hoor. Wat is die? Ik zeg ook, maar je dank die prachtige geschenk wat gekregen verkeerd. Ik moet je broer nog zetten. En jullie gestunt daar. En jullie gestunt. Wat zie je? Ja. Ja, maar. Oké, man. Oké, praat niet, maar ook niet. Het moet niet zien even open. En dan zien de kerstfeest ook. Had je gezien de kerstfeest open? Ja, oké. Waarom ben ik dan zien? Ja. Oké, we gezien de kerstfeest. Naast we daar wat mooi gaan, hè. En ons wietmos, waar die boek is. Cheers. Ja. Ja, papa, lekker niet precies daar aan die zeewater en naar ik kom bij die tuk. Zeg maar goed, dan hebben we ook boetwerk. Dan koop je zo een mooi kerstfeest. En dan nieuwe jaar voor jullie. De jaar is er goed aan nou volgende jaar. Bij mij hier versus. Ja, zo heb ik nog gelijk bij. Nee, dan mag ik tranen doen. Oké, goed. Voor jou niet, je weet maar waar het ook is. Je weet het niet met mij. Op je tijd. Beste. Weet maar. Ja. Maar is er maar zeggen, goeienacht, ik doe nog nacht bij jullie, ja. Ach, ma. Die wat het doen. Ma, oma. Ik wil oma. Je kunt aan de oosten komen, dan aan het bellen. Ma, luister. Ja, die wordt daar laten gestaan. Ja, oké. Zie maar lekker vastvangen. Als dat maar lekker vastvangen. Ja. Alleen moet je niet bouwen wat ik denk wat er is. Ja. Alleen niet wat ik denk wat er is. Hij leeft maar zonnig. Als ik val, hij weet maar stappen. Oeh, je maar. Oké, goed. Hij weet maar wat in de kamer is. Hij weet maar dat in de kamer. Oké. En zie, waarom ook? Waarom aan het doen? Ik zie nog even ook wat we zien. Ja. Ik weet pa weet maar wat in de kamer is. Maar is er maar zin bij je, dank je ook voor alles wat voor je gaat doen, dat er mij regeert. En de geschenken komen bij je, dat is nog af en jullie gezond af, ja. En geniet jouw kerstjes maar daar. En in die jaar ook voor alles. Ja, dat gaan we ook weer gaan doen. Okay. Okay, bye. Okay, you're on. Dat zei on. Niet eens on. Je moest eens iets about te maken, camera. Ik kan het eten, hè? Ik ben niet recht. Ik ben met camera. Ik draag het van jou, dat niet, joh. Martin. Hoi, wat, hoe gaat het? Lisa gaat het goed. Ik hoop je hebt een lekker tijd gehad. Merry Christmas en weet je hoe je bent? Ja. Happy New Year. Niet generous, jullie wat is het andere woord? Prosperous New Year, ja. En ja, ik hoop dat je weer schoon te zien. Sometimes soon. So if you see my phone, je recht niet aan fijn, Danny. Ja, ik probeer tegelijkertijd echt naar je. Bij die see, recht langs bij die see. Cool by the pool. Ja, anyways, okay, Bjorn, ik kom afzet nou. Bye! Thank you so much. Nee. We gaan het. Die is alright. Ik heb nog matig gedink vandag tot we bij die waterfront ry daar by oom se boot waar ons nog lekker geëet het die aand. Ja, ek hoop oom het 'n lekker tyd. Ek hoop vir oom weer te sien sometime. Dis na 'n jaar en 'n paar maande. So ja, oom kom kuier. Die Kaap mis vir oom. Ja, happy New Year en Merry Christmas en ek hoop oom het 'n lekker tyd met die familie. En ons sal aan oom dink. Kersfeesdag. Okay, bye. Okay. Okay, are you ready?
Hallo, Roald en Magda. Okay. Ons Hello, Roald, Magda. Happy Christmas and Happy New Year. Happy New Year's, every. Everything nice. Okay, kom ons slaan het hou dit op. Listen, kiek. En for you, Roald. En for you, Roald. Okay. En hoe gewoon was het? En Roald. Ik hoop jullie geniet jullie zelf met jullie familie. Geniet maar van Kerstfeest en Nieuwjaar. En het maar lekker. En ons dan kan jullie ook goed groep ze daar even zo nou en dan voor ze SMS. Let us know what's happening. En Martin gedraaid. En wat moet ik zeggen? And that's it. Have a nice time with your family. Yes. Ze komt zo. Ja, dan zie je het zo. Op. Oké. Ja, nee. Bonjour. Bonjour. Arrivederci. Alle kanten om. Zo lekker. Want hij kan er alleen lekker van, want ze kijken nog wel naar jou toe. Maar hij is zo'n cameraman. Voorman. Goodbye. Say goodbye. Au revoir. Oh, au revoir. Goodbye.